Hey, leuk dat je weer kijkt. Vandaag wil ik met je bespreken wat de vier wonden van het ego zijn. En ja, wie ons zelfvertrouwen in de weg staan daardoor. Het zijn verwaarlozing, misbruik, afhankelijkheid en verlies. Wanneer jij verwaarloosd bent in je jeugd, dan heb jij een weigering van affectie. En aandacht en aanmoediging. En als je verwaarloosd bent, dan ben jij bang om blij en succesvol te zijn. Dus ja, dat heeft heel veel impact op de rest van jouw leven natuurlijk, hè? Bij misbruik is dat precies hetzelfde. Jij bent tekortgekomen. Er is lichamelijk, geestelijk, emotioneel en misschien soms wel, maar dat is ineens een stuk minder belangrijk, financieel misbruik van jou gemaakt. Dat heeft in jou iets kapot gemaakt. En dat mag geheeld worden. Daar moet innerlijk werk op verricht worden. Dus bij misbruik zou je ook merken bij sommige mensen, het ligt maar net hoe je ermee omgaat, hè? Dat ze projecteren. Dus de dominantie wordt geprojecteerd, wie ze van binnen in zich voelen, omdat die wond nog niet geheeld is, die ego-wond. Projecteren ze hun pijn en verdriet naar de buitenwereld. In plaats van dat ze de verantwoordelijkheid pakken van hun leven en wat er in hun leven is gebeurd. En denken, hé, hier is innerlijk werk te doen. Dat hebben ze niet door, het bewustzijn is daar niet voor. En ja, ze willen ook niet het werk doen. Ze zien de fout bij de ander. En dat is hun wond. Dus ja, die patronen die zeggen dat het eigenlijk onveilig is. Want waarom doet iemand zo? Die voelt zich onveilig. Die is bang. En ook bang om te zijn wie die is. En om te krijgen wat hij wilt. Want stel je voor dat je iets heel graag wilt. Als jij misbruik hebt meegemaakt, weet je dat het weer van jou afgepakt kan worden. En daar zit die angst. Je wilt die pijn niet meer voelen die jij ooit al eerder hebt gevoeld. Idem dito met afhankelijkheid of codependency. Het is de vernietiging van jouw grenzen. Jij durft je grenzen niet meer aan te geven, omdat je bang bent dat daar verkeerd negatief op gereageerd wordt. Dat jij afgewezen wordt. Niet goed genoeg bent. Dus daar zit schuld en schaamte onder. En je wilt wel succesvol zijn, maar je bent eigenlijk bang voor wat jij kan. En wat er in jou zit, wat voor potentie jij hebt. Dus eigenlijk bang om jouw grootheid te laten zien. En daar moet werk aan gedaan worden. Daar moet je aan werken. Daar is innerlijk werk voor nodig. Die wonden moeten genezen en geheeld worden. Daar moet naar gekeken worden. Daar moet het licht opgezet worden. En verlies, wie heeft het niet meegemaakt in zijn leven? Ook dat al kan van jongs af aan zijn. Dat je iemand waar je van houdt, is weggelopen. Een vader of een moederfiguur. Dat heet ook wel de vader of moederwond. En het is eigenlijk komt verlies neer op het bang zijn om liefde te verliezen. Dus ook in een rouwproces wanneer je iemand dierbaar bent kwijtgeraakt, die is heen gegaan. Ook daar is het gemis, de pijn, het verdriet. Van hé, eerst had ik jou in mijn leven en nu niet meer. En hoe ga ik hiermee dealen? Dus we zijn bang om iets goeds te ontvangen. Met het idee in ons onbewuste, omdat wij bang zijn, als dat in ons leven komt, dat we het vervolgens ook weer kunnen kwijt gaan raken. En daar zit de angst. En het toelaten om iemand te vertrouwen. Van hé, in een vorige relatie ben ik pijn gedaan, of is er misbruik van me gemaakt, ben ik verwaarloosd, hoe kan ik jou een eerlijke kans geven, want jij bent niet die ander. En ja, een stukje, of een heel groot stuk, vertrouwen komt daarbij kijken. Dus verlies. En waar zit jouw pijn? Weet jij waar jouw pijn zit? Weet jij wat de rode draad van jouw leven is? Weet jij wat er vaker terug is gekomen in je leven? Ook al weet je de antwoorden nog niet. Maar hé, ergens is een begin. Dat je denkt van ja, dit heb ik al vaker meegemaakt in mijn leven. En nu komt die weer. Nu komt weer diezelfde les.
Je krijgt de les net zo lang teruggespeeld totdat jij innerlijk werk gaat doen en totdat het geheeld is en dat jij de les bemeesterd hebt. En gebruik die pijn die je voelt om te helen. Dus ga niet in de slachtofferrol. Be badass. Pak de verantwoordelijkheid. Weet dat dit in jouw leven gebeurt. Alles wat in de buitenwereld reflecteert wat er in jouw binnenwereld afspeelt. Dus pak de verantwoordelijkheid en weet van hé, dit overkomt mij nu met een reden. Misschien zelfs wel vaker. En dan moet je het blijven herhalen. Net zolang totdat je de les snapt en kan je evolueren. Dus het is eigenlijk de keus opnieuw doen, herhalen of transmuteren met die handel en evolueren. Dus ja, je transformeert ook de hele boel, hè? Als je het innerlijk werk doet. En dit is geen makkelijk proces. Je komt met pijnstukken in aanraking. Want je gaat graven en je gaat in je verleden kijken. Waar is mijn pijn gedaan? Waar is mijn verdriet gedaan? En het belangrijke is niet alleen dat jij het innerlijk werk gaat doen, zodat het geheeld kan worden. Maar ook het vergeven. Het vergeven van de personen die jou verwaarloosd hebben. Die jou misbruikt hebben. Die jou het gevoel hebben gegeven. Hé, ik ben afhankelijk van jou. Of ik ga me nu zo gedragen zodat je mij niet weer af kan wijzen. Vergeef het. Geef het een plek. Vergeef jezelf dat jij je afhankelijk hebt laten maken door anderen. Dat jij je misbruikt hebt laten. En dat jij je hebt laten verwaarlozen. Schaam je niet. Geen schuld, geen schaamte. Die zitten laag in trillingsfrequenties. Het is gebeurd. Het is allemaal precies gebeurd zoals het heeft plaatsgevonden. Don't beat yourself up. Het is gebeurd, maar met compassie en mededogen. Kijk met liefde naar jouw wonden. En omarm ze. Wees er lief voor. En luister naar je innerlijk kind. Jouw innerlijk kind schreeuwt om aandacht het moment wanneer die nog projecteert. Wanneer die anderen de schuld geeft. Wanneer er angst omhoog bij jou komt, naar de oppervlakte. Dan is dat een teken dat er nog dingen geheeld mogen worden in jou, die jij nog niet goed een plekje hebt gekregen. Waarom komt het weer opnieuw naar de oppervlakte? Omdat het nog niet geheeld is. Het heeft nog geen plek gekregen, je hebt het nog niet goed verwerkt. En het komt net zo lang terug totdat je het verwerkt hebt. En ik heb in mijn leven best wel angsten gekend. En doordat ik echt flink nu door een periode heb moeten gaan, ook met de stalking en nou ja, je kent de verhalen. Ja, heb ik het echt. Lijkt wel alsof ik gewoon geen angsten ken. Dus alsof ik het echt goed geheeld heb. En het is een proces geweest. Dat was niet makkelijk. Ik heb therapie gehad, ik ben naar de psycholoog geweest. Ik heb het innerlijk werk gedaan, ik heb schaduwwerk gedaan, innerlijk kindwerk. Cognitief gedragstherapie, schematherapie. Een hele waslijst. Maar hey jongens, het werkt. En misschien word je wel moe van me dat ik soms zeg van doe het innerlijk werk. En ik heb ook wel eens in een e-mail, in een video gezegd van jongens, als er nu een UFO landt en er komen aliens uit. En ze komen op je af. Het zijn zesdimensionale wezens. Al jouw shit komt naar de oppervlakte. Komt omhoog. En dan geef jij die alien de schuld van, hey, zie je wel dat ze slecht zijn of boosaardig of whatever, want ik voel me nu niet fijn. Dus je krijgt hoofdpijn, je bent verdrietig, je wordt depressief, alles komt naar de oppervlakte. Maar dat is nu ook met het virus aan de hand. Of het nou een alien is of een virus, heel veel mensen kennen angst nu. En dat komt omdat alles wat in hun zit naar de oppervlakte komt, omhoog komt. Om het vervolgens alsnog te verwerken. Het zijn innerlijke kindwonden. Het zijn ego-wonden die geheeld mogen worden. En ja, vergeef. Vergeef het. En je bent al geheeld. Het is al de eerste grote stap. Het moment wanneer jij het wilt helen en vergeven. Vergeef wat er in je verleden is gebeurd. Verander het. Vervang het. Vervang het voor compassie, liefde. Erkenning, blijdschap, geluk, vrede, wijsheid, vriendelijkheid. Dat was eigenlijk een beetje wat ik
vandaag wilde bespreken en met je wilde delen. Van oké, het is nu heel belangrijk tijdens de ascensie om van oude wonden af te komen, om ze te helen. Als je valt en je hebt een knie, een schaafwond of bloed of whatever, dan heeft dat ook tijd nodig je lichaam om te genezen en om weer om te helen. Maar aan je binnenwereld, daar doen we niks. Daar doen we niks aan. Dat is ook één groot gapend wond. Daar mag ook liefde aan gegeven worden en tijd aan gespendeerd worden. Dus heel het. Genees het. Kijk naar je shit. Hel. Jank het eruit. Wees lief voor jezelf. Oh ja, dat wou ik zeggen. Dat tijdens deze ascensie, behalve het helen, het genezen van jouw wonden, van jouw ego-wonden, van jouw innerlijke kindwonden, het heel belangrijk is om geen nieuw karma meer aan te maken. En jezelf te vergeven voor wat er in het verleden is gebeurd. En jezelf vergeven, de ander vergeven. En het pad wat je bewandelt, dit samen met God te doen. Ik wil je bedanken voor het kijken. Onder mijn video typ ik altijd een tekst, die kun je ook lezen. Heb je je nog niet geabonneerd op mijn kanaal, zou ik dat leuk vinden. Je kunt dit filmpje ook doorsturen naar je vrienden of familie. Like en share. Ik heb ook Insta, daar kun je me ook op volgen. Dat is bewustzijn, is bewustzijn. Ik wil je een hele mooie dag wensen. Liefde en licht. Tot de volgende video. Namaste.